Dat rad voor mijn achter mijn radiator. Wat wil je nou zeggen, Tim? Even zelf. Oh! Of dan vlieg ik jou te boven. Oh. Oh! Ik kan niet eens meer de goede richting op, joh. Ik ben gewoon YOLO keihard aan het rijden, hoor. Goeie. Ja, dat was ik ook. Daar gaat Felix. Daar gaat hij. Wel bedankt voor de race, hè. Ik kwam de trim echt op de race uitrijden in plaats van verdomd aan te rijden. Oh, jammer. Nee, oh! Oh, plank gas. Daar gaat hij. Oh! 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 Hier, dat doet hij nog perfect. Oh. Dat woordje perfect was iets te vroeg. Te vet is dat. Oh. Nou, dat is die man niet tegen de muur. Deze auto is dom snel maken. Absoluut geen bochten maken. Jawel. Piet 2. Mooi op een racebaan. Ja, gaat goed wijzen. Nee, ik blijf wel lekker rustig aanrijden. Jij hebt een keer rustig aan. Oh! Oh! Let op! Oh, ik ging hele rare dingen doen. Die rommel van Felix. Ruim je kamer op, Felix. Alle dingen gaan. Oh, de kop, oké. Als ik hem ga ik niet krijgen. Jongen, dat is gewoon het hele doel van dit spel. Oké, Felix, is weg. Boom. Zo, zeg je mij. Dus ook recht. Oh my god. De kraan die stond echt een beetje in de weg. Oh my god. Oh my god. Is dit wat ik denk dat dit is? Dat gaan we niet zien. Oh. Dat zien we wel. Oh. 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 Help. Help. Oh. Oh. Hey. What the fuck? Hey, dat was een shortcut. Shortcut? Ja, een shortcut. Jij zei een shortcut. Oh. Zie die Timo, die ging over de berg op. Oh, Sander, ik heb trouwens nou de super speciale collectors edition besteld van GTA. Wat heb ik een Los Santos cap, Pietjan? Xbox One. Nee, voor de Xbox 360. Ik ben al finished. Wow! Hoe de hel krijg je dat voor elkaar? Oh, verdomd veel. Er zit gewoon bijna geen auto meer aan. Oh, ik krijg een hart. Ik krijg echt een hartaanval ervan, jongen. Van de manier hoe die auto gaat, kan ik een hartaanval krijgen. Is ik ben er bijna misselijk zelf een beetje misselijk van. Want ik heb de camera op de motorkap. Oh ja, dat moet je wel. Ze moet nagaan hoe het bij mij eruit zag. Kom, dames en heren, dat was hem weer voor vandaag.